Hier is een naaimachinenkap die jij kan maken. Stap voor stap zal ik je tonen en uitleggen hoe het moet. Bekijk eerst even rustig heel het filmpje voor je aan de slag gaat. Wat heb je nodig om de afmetingen te bepalen van je naaimachine? Een lintmeter, een schaar, pen en papier. De juiste maten nemen van de naaimachine zijn nodig om straks de hoeveelheid stof en bijeelint te bepalen. Neem de lintmeter en meet de diepte van de machine. Schrijf dit op. Let wel op dat je het diepste deel van de naaimachine meet. Vervolgens meten we de hoogte van het toestel. Noteer dit eveneens op papier. Als laatste meten we de omtrek van de machine. Let weer op dat je de grootste omtrek meet. Met deze maten kan je verder aan de slag. Hoeveel stof en bijeelint hebben we nodig? Neem 2 maal de hoogte en 1 keer de diepte. Tel deze op. Deze optelling is de hoeveelheid stof die je nodig hebt. Dit zal ongeveer 1 meter zijn. De hoeveelheid bijeelint die je nodig hebt bedraagt 1 keer de omtrek plus 50 centimeter. Wat heb je nog meer nodig om de zak verder te maken? De stof en het bijeelint weten we al. Verder heb je nodig een stofkrijtje, een meetlat, speldjes en stikzijde. Hier heb je 2 kleuren stikzijde. De ene heeft dezelfde kleur van het bijeelint. De andere heeft de basiskleur van de lap stof. Het enige stiksel dat op het einde zichtbaar zal zijn, is het afstiksel op de rand van het bijeelint. De volgende stap is de juiste maten berekenen om de stof te knippen. De eerste maten hebben we al. Dat was 2 keer de hoogte en 1 keer de diepte. De tweede maat is de omtrek gedeeld door 2. Leg deze lap voor je en leg de rest van de stof weg. Even nog enkele tips. De mooiste kant van de stof noemen we de rechterkant van de stof en de andere kant van de stof noemen we de averechtse kant. Bij de duurdere stoffen is de rechterkant meestal naar binnen gevouwen. Om de juiste plaats van de handvatenopening te vinden, gaan we eerst het middelpunt van de lap stof bepalen. Meet de helft van de breedte van de stof en de helft van de lengte van de stof. Verleng deze punten en laat ze elkaar kruisen of snijden.
Waar de lijnen elkaar kruisen bevindt zich een middelpunt van de stof. Hiermee gaan we verder. Leg je lat horizontaal op de stof en meet nu 10 cm langs beide kanten van het middelpunt. Verbind deze punten met elkaar. Leg nu je lat verticaal en meet aan beide kanten van de bestaande lijn 1 cm. Leg je lat weer horizontaal en verbind eveneens deze punten met elkaar. Nu heb je op je stuk stof 3 evenwijdige lijnen staan. Om verder te gaan neem je het biljetlint erbij. Knip 2 linten af van elk 22 cm, dus 2 cm langer dan de 3 evenwijdige lijnen op de stof. Strijk de beide linten open, om ze vervolgens weer dubbel te vouwen en weer toe te strijken. De linten hebben nu een open en een gesloten kant. Meet nu 1 cm vanaf de gesloten kant of van de vouw van de stof. De term vouw van de stof zal je zeker nog tegenkomen in andere projecten die je wil maken. Leg met speltjes de linten vast op de stof, de open kant tegen de buitenste lijnen op je lapstof.
Stik nu op de aangeduide lijn van het BJ-lint de linten vast. Laat zeker 1 cm over aan het begin en einde van de linten. Goed hechten aan het einde en het begin van het stiksel is een must. Neem je schaar nu bij de hand, want we gaan het gat van de opening knippen. Meet 1 cm van het einde van de lijn die in het midden van de stof loopt. Dit doe je aan de beide uiteinden. Knip op de lijn van speldje tot speldje. Knip nu vanuit het uiteinde van de geknipte lijnen schuin naar het uiteinde van het vorige gemaakte stiksel. Let wel op dat je enkel in de stof knipt en niet in het BJ-lint. Deze knipjes zijn heel belangrijk en moeten heel juist geknipt worden. Er mag zeker niet in het stiksel geknipt worden, maar net tot aan het stiksel. Als het moeilijk gaat, neem je er misschien een puntschaartje bij, om zo tot juist aan het stiksel te knippen. Bij de volgende stap kijk je best heel goed naar het filmpje. Het omdraaien van de BJ-lint is meer een handeling. Draai de linten om zodat de stiksels en het uiteinde van de linten niet meer zichtbaar zijn. De driehoekjes die je geknipt hebt, draai je eveneens naar binnen. Strijk het geheel mooi glad. Flap de lap om zodat het driehoekje weer zichtbaar is. Stik de 2 driehoekjes vast samen met de uiteinden van de linten. Ziezo, we staan weer een stap verder. Plooi nu de lapstof dubbel rechts op rechts. Stik nu de 2 zijnaden op voetbreedte aan elkaar. En overnaai dubbel. Haal de stof weer uit elkaar, zodat de zijnaad in de andere richting komt te liggen. Er ontstaat zo een driehoek, waarbij de zijnaad loodrecht in het midden ligt. Neem nu je meetlat en maak een driehoek met een zijde van 10 cm. Steek speldjes of zet een krijtlijn. Stik nu de 2 driehoeken en vergeet niet te hechten aan het begin en het einde. Nog even een tip. Stik zo dicht mogelijk aan het speldje en verwijder het dan. Stik nooit over een speldje. De kans is groot dat je op een speldje stikt. De naald zal wel niet zo snel breken, maar de punt wordt telkens, als je erop stikt, stomper en stomper.
en dat is echt niet zo goed voor de stof. Draai nu het geheel om en je zal ontdekken dat de lapstof een kap geworden is. Ziezo, nu alleen de onderkant nog afwerken. Neem het bijeelint en plooi een zijde open. Voeg de opengeslagen zijde en de onderkant van de kap tezamen met behulp van speldjes. Leg de overschot van het bijeelint over het begin van het bijeelint en knip af zodat je een overlapping van 1 cm krijgt. Vouw de 2 uiteinden van het bijeelint helemaal open. Voeg ze tezamen, speld vast en stik op voetbreedte. Weer even een tip. Voetbreedte wil zeggen dat de rand van je voetje langs de rand van de stof glijdt. Vouw of strijk dit kleine naadje open. Geef nu helemaal rond een stiksel op de zichtbare vouw van de bijeelint. Draai het bijeelint om en speld vast. Hou daarbij rekening dat je ver genoeg plooit, want na het vastspelden maak je nog een stiksel aan de goede kant van de kap en moet alles goed vastzitten. Geef nu een stiksel aan de goede kant van de kap op 1 mm van de rand van het bijeelint. En klaar is de kap.